Goedendag. Orkaan Milton is op weg naar Florida en zal daar morgenochtend Nederlandse tijd aankomen. Voor de Amerikanen is het dan in de nacht. Het is een zware orkaan, momenteel nog categorie 5. Neemt wel iets in kracht af, wordt een categorie 4. Maar dat betekent op het moment dat hij aan land komt dat er nog steeds windsnelheden zijn van 200 km per uur en hoger. Orkaan Milton is een vrij compacte orkaan steeds geweest, maar hij is nu iets aan het uitdijen. En ja, dat is misschien wel een klein beetje goed nieuws, want dat betekent dat de hoogste windsnelheden wat gaan afzwakken. Daarom wordt het ook een categorie 4. Maar aan de andere kant, het gebied met die hoge windsnelheden gaat wel groter worden. De Amerikaanse Weerdienst die gaat altijd met vliegtuigen richting zo'n orkaan, vliegt er dan boven. En we kunnen hier mooi zien dat dat best wel een ruig tripje is. Er worden dan metingen gedaan door zo'n vliegtuig, de bemanning in dat vliegtuig. En die zorgen er dan voor dat die weersverwachting nog wat beter kan worden. Dat zo'n track nog beter gemaakt kan worden. Op de satelliet kunnen we ook mooi zien hoe de orkaan zich heeft ontwikkeld. Categorie 4, 5 dus. We zien even het oog ontstaan en dat oog dat verdwijnt dan weer. En dat betekent dat er dus net iets van kracht afgaat uit die orkaan. Maar zoals gezegd, hij dijt wel wat uit. En het is, ja, zoals het er nu naar uitziet, een koers die net richting het centrale deel van Florida gaat. Tempe krijgt er mee te maken. Fort Myers, Sarasota, wat grotere steden die daar in dat gebied aanwezig zijn. Die moeten met heel slecht weer rekening gaan houden. Ja, het is niet de eerste orkaan, niet de eerste zware orkaan die dit jaar Florida heeft bereikt. We zien hier de koers van Helene. Ook dat was een categorie 4 toen hij bij Florida aankwam. Maar wel in een noordelijker gebied, zoals gezegd. De orkaan Milton die komt dus wat meer uit in het centrale deel. Ik heb hier ook de koers ervan, dat is dan goed te zien. Dat wordt dan ook een categorie 4 orkaan op het moment dat hij aan land komt. Dan trekt hij op het land, dan neemt hij in kracht duidelijk af. Maar uiteindelijk is het nog steeds een categorie 1 orkaan als hij de Atlantische Oceaan gaat bereiken. Ja, veel wind natuurlijk. 200, 250 kilometer per uur op het moment dat hij aan land komt. Maar dat is niet het enige. Er gaat ook heel veel regen vallen. Dit is een computeranimatie van het Amerikaans model. En dan zien we die regen richting dat centrale deel van Florida trekken. Dan moet je denken aan neerslaghoeveelheden. Ja, die op gaan lopen de komende 24 tot 48 uur naar zo'n 300, 400 millimeter. We hebben daar ook een beeld van. Dit is cumulatieve neerslag voor die komende 24 tot 48 uur. De meeste neerslag valt boven de oceaan, maar we zien hier heel duidelijk dat ook op het moment dat de orkaan aan land gaat komen er nog steeds zo'n 400, lokaal 500 millimeter kan gaan vallen. En dat is natuurlijk niet het enige risico. Dan hebben we de regenval, dan hebben we de wind natuurlijk al besproken. Die windsnelheden die kunnen dus ruim boven die 200 kilometer per uur gaan uitkomen. Je moet zich ook voorstellen dat in een deel van zo'n orkaan, in dat wolkenpakket eromheen, er ook heel eenvoudig tornado's tot ontwikkeling kunnen gaan komen. Dus dan krijg je nog meer wind en ravage in dat soort gebieden. Dus dat is echt wel iets om in de gaten te houden. En dan hebben we natuurlijk ook nog de stormvloed die bij zo'n orkaan voor gaat komen. We zagen het al eventjes, als ik de satellietfoto er nog een keer bij pak. We zien heel duidelijk die rotatie rond dat oog. Hè. Dat is eigenlijk is het een lage drukgebied. Kerndruk overigens net boven de 900 hectopascal. Nou, als we in Nederland richting de 950 gaan, dan hebben we echt wel te maken met een zware storm. Dat komt maar zelden voor. Hier zitten we dus net boven de 900. En die wind, ja, die waait er dus als volgt omheen zo. En ja, dat zwiept het water op, het zeewater op. En dat komt dan allemaal op die kust hier terecht. En ja, dan moet u rekening houden dat er natuurlijk extreem hoge golven zijn, maar dat het water gewoon veel hoger komt te staan door die stormvloed. En dat betekent in dit geval dat we rekening houden in de omgeving van Tempe en ook iets zuidelijker ervan, 3 tot 5 meter hogere waterstand. En als u zich dan realiseert dat dit eigenlijk zo plat is als een dubbeltje, dat er geen hoge dijken zijn, er zijn geen duinen van betekenis, dat water dus heel makkelijk best wel een stuk het land in gaan komen. En dat is dan ook een gebied wat vaak wordt getroffen door overstromingen. En dat zal dus ook nu weer het geval zijn. Kortom, Milton komt richting Florida. Ik zal nog een keer de kaart even voorzetten voor timing. We verwachten dat hij daar zo rond middernacht, iets na middernacht, Amerikaanse tijd aan gaat komen hier op de kust van Florida. In Nederland is het dan morgenochtend vroeg. En we verwachten dat het echt een zware orkaan gaat worden.